Hey, dag Herman. Ik kom jullie feliciteren omdat jullie genomineerd zijn voor een Visit Limburg Award. En daarom heb ik Limburgse Vlaai bij. Dus. Vlaai, altijd welkom. Komt erin. Buitengewoon Veurs is een vakantiewoning in Voeren die we lokaal en heel duurzaam gebouwd hebben. We trachten onze gasten zich hier thuis te laten voelen en die twee dingen gecombineerd, ja, dat voel je eigenlijk wel als je binnenkomt. En zeg eens Herman, waarom verdienen jullie nu die award voor gastvrijheid? Voor het persoonlijk contact en de persoonlijke ontvangst van onze gasten en al die kleine dingen zoals de bloemen en het aangepaste ontvangstpakket per gast. Eigenlijk, gastvrijheid, dat is echt wel waarom we het doen. Ja, en als je dan kijkt naar het gastenboek en de Google reviews, dan zie je dat de mensen zich hier hebben thuisgevoeld. En die award winnen, ja, dat zou het echte kers op de taart zijn.